Een goeie. Hoi. Goed bestond van. Skateboarden? Dat is te lang. Nee, nog maar net. Ja? Ja. En waarom? Die hebben nu toch niet zoveel te doen, dus dan Nee. hier lekker buiten met vrienden. Ik zit op voetbal en ik maait net. Nou letten we wel, maar in het begin maait net. Toen moest ik wat nice verzinnen. Toen dacht ik, nou, ik kan nog een skateboard leren, dat ik dat proberen. Ja. En iedereen van de vriendengroep doet maaien dus. Eerst die en wij willen eens longboarden met een groepje. En toen dachten we van, nou, kan ik wel eens gaan skateboarden. Toen had eigenlijk zomaar iedereen een skateboard gekocht en toen winnen we hier daar bijna dagelijks. Meestal zijn hier nog wel wat meer mensen, maar die zijn we met z'n 2 of 3 jaar. Nee. Hele stoere meisjes. Dus hij is net zo volle famkes die doggen. Nee. Hoe komt dat? Ja, het is toch een beetje... Je moet er heel veel lef voor hebben, want het is natuurlijk wel gevaarlijk. Je kan heel hard vallen en dan zijn jongens toch vaker wat minder bang. Maar dan ben ik net echt bang. Jawel, Oh, wow. daarom kan ik ook nog niet zoveel. En hoe gaat het? Ups en downs. Alles nog heel? Ja, Ja? ja. Ik kan er gewoon een leuk gevoel bij, maar ik word er blij van. Dus. Hetzelfde als bij voetbal. Ik vind gewoon vanaf jongs van vind ik het leuk en dat bloot van. En dan. Is het echt in een meidenteam of spelen ze nog maar die jongens? Ik voetbalde vroeger bij de jongens, maar nu wel bij de meiden. Is dat jammer? Ja, maar dan merken ze wel het verschil gewoon te kunnen hier met fysiek en snelheid. Dus. Ik voetbalde bij Bikwik in Zwolle, maar ik ben nu hier in Heerenveen, bij Heerenveense Boys. Ze staan hier op squallen. Nee, ik zit ook in de school op Zwolle. Wat doe je dan? Sportkunde. Sportkunde. Komt ze nog op squallen? Nee, net meer. Ik maak straks wel nog 4 keer naar school voor tentamens. Hoe stik je met een squallen? Nee, ik ben een stap met mijn studie dus. Oh, stopt? Oh. Net terug de corona. Nee, daarvoor al. Hier is die nog. Ja, het wie net echt mijn vak is, maar. Wat die is dan? Ik doe creative business op de NHL-stand. En nou dan? Nou, doe ik niks. Nee, maar wat is het dan? Nou, dat weet ik eigenlijk nog net. Ik ben nog geen minuut ziekje. Maar het is wel moeilijk, want er is zoveel keuze. Ik ben nog jong, dus er kan nog van alles gebeuren. En neemt gewoon een vrij hier nou? Ja. Ja? Ja, ik denk het wel. Gewoon wat werkje of zo. En zo wel goed gaat. Ik werk in een supermarkt, dus daar is het wel druk. En ja, ik heb geen school meer. Dus het is, Afgeleden. ja, ik ben net geslaagd vorige Oh. week. Gefeliciteerd. Denk ik wel. En wat is die? HAVO. En wat is nou? Ik ga volgend jaar een muzikantenopleiding doen Oh. in Leeuwarden. Hoe is de muziek dan? Wat is er mooi? Ja, het maakt me heel blij en ik kan er heel mijn emoties in kwijt. En ik vind het ook leuk om op te treden en dat soort dingen. Een speelstaalinstrument? Gitaar, piano en de rest een beetje drummen, een beetje bas, dat soort dingen. Oh. Ja. En wat is dan het doel? Een docent muziek op een middelbare school lijkt me heel erg leuk. Voor de klasse. Ja. Nou, net een muzikant worden. Nou, als dat per ongeluk gebeurt, is het heel erg leuk. Nou, hoe vist u deze tiert dan? De coronatiert? Ja, een beetje stom. Alles lijkt nou een beetje stil. Maar verder vermijd je me wel. Hou gewoon aan de regels. Ja, daar is het net dreig mooi. Nee. Werk ik nog gewoon, dus. Ja, wat Ja. was het? Ik werk bij Picnickers in Terne. Nou, omdat de horeca nou krek weer op me is, kan ik weer aan het werk. En nou, ik zie in de keuken. Dus, en daar merk ik net heel veel verschil. Gewoon dat is goed om de hygiëne en samen stinken. Maar dat moet altijd al, dus. Is verder nog wat leuks bij het eind? Of is het al hier alleen nog maar een beetje wat Ja. freewheelen? Ja, een beetje skaten, dat is het. Ja, hè? Verder net volle. Een beetje rust, gewoon wat leren voor de tentamens. Misschien een filmpje of zo. Man, wat een leven. Ja. Ja. Ja, lekker rustig. Ja. Dat is dan wel een voordeel van deze tier. Ja.